de dekens om, het is tijd voor wat plezier. Stap dus op de tram of op je fiets en kom ook hier. De discjockey draait platen met een fijne discodreun. Steeds maar weer van boem, boem, met soms nog wat gekreun. Hij heeft ook die van en ook nog die van doe. En elke keer die basgitaar. Hé, wat hoor ik daar? In de disco. In de discotheek. In de disco. In de discotheek. Kijk, daar heb je Annie, ze houdt de tasje stevig vast. Aan Annie kun je vragen of ze op je tasje past. En dan gaat het gebeuren, ja, dat had je niet gedacht. Je bent nu ook verslaafd, disco heeft jou in zijn macht. Swingen, lekker dansen. Iedereen ziet er weer fantastisch uit. Om te springen en te chansen. En je hoeft hier niets te zeggen in die muur van geluid. Oeh, wat ging dat lekker zeg. Wat voor plaat is dit? Discjockey, vertel ons toch, hoe heet die disco-hit? Gertje Benen. Wie? In de discotheek. Gertje Benen. Nooit van gehoord. In de discotheek. Disco. In de discotheek. Disco. In de discotheek. Disco. In de discotheek. Disco. In de discotheek.